buurt kan ik nog. En ik heb gestaan, dan komt iedereen nog. Hier is stad, wat gebeurt er vroeger nog? Hier zie allemaal. Maar Jan, het water moet zonder ijs. Let nog eens een beetje op. Heb je een keus kunnen maken? Ja, verzoeken een vegetarisch gerecht, glutenvrij en zonder lactose. En zonder alcohol voor hem. Wat kent je ons aanraaien, meneer? Ik zou zeggen in een taxi naar een ander restaurant. Ik wens je nog een zware ochtend. Nou, zeg. Wat, mobieltje vergeten? Nee. Nou, dan is er geen probleem. Toch? Ja, wat? Weet je wat we doen? We stappen op. Eerlijk? Ja, drink ik de drank niet voor je zo goed. Zo. Dan kom je hier nooit meer terug. Wat een bolletent. Heb er ook nog mijn tas vergeten. Door in op. Lubbers staan we nog langs de naas. Ja. Ja. Zeg, je zit graag in de schoen, ik wil een fatsoenlijk glas bier. Dat is ik graag. Wilt je gaan drinken? Ja, ik ga graag een chardonnay en voor alles een watertje. Ja, maar ik wil graag wat geen water. Du drinkt toch immer water? Ik wil ook wel eens gedaan, meis. Nou. En wat wil mevrouw dan drinken? Ja, doe maar een Marie-Antoinette. Zo.
En wilt mevrouw dat puur of wilt mevrouw dat onderroks? Doe maar roks. Nou, Ja. water met bubbels en ijs, dus kunt eraan. Wilt je gewoon nog gaan eten bestellen? Ja, maar verwacht even op ons vriendin. Zeg hij, heb je misschien nog een kamertje vrij voor vannacht? En zo ja, wat kost dat dan? Zeker meneer, hebben we nog een kamer voor u beschikbaar voor het mooie bedrag van €100. 100 euro, 1 bakkie. Daar wil ik wel een kamer voor hebben. Nou. En luister, ik wil rust. En ik wil niet gestoord worden, dus kom maar op met die sleutel. Wil meneer eerst nog een hapje eten? Heb je je oortjes kapot? Ik wil niet gestoord worden. Sleuteltjes? Ja, Marianne, geef meneer even de sleutel van kamer 69. 69 is toch... Oh, schoonste kamer, ja. En hij wil niet gestuurd werden. En welke kant gaat het op? Die kant op. Trapjes af en niet meer geradeaus. Goeiedag, hier is jou. Wil ik een pakketje van Tim voor Pierre Heunen? Dat ben ik. Even zien, en je moet het erin. Niks mee te maken. Miss DHL. Nou, die jongen op, los op. Hij valt in met die papa. Zeg, heb je toch een nieuw kleedje aan? Oh, ja, van internet, van Shine, ja. Hey, maar niks tegen je net zeggen, nou, dat kost alles maar een happenkrat. Ik koop niet graag via internet. Nee. Let toch de postbode bij mij voor de deur. Ja. Zet er een pakje voor de buren. Ja. Zeg jong, dat steekt ze bij mij toch wel voor de verkeerde deur. Oh, hey, maar die kinderen, die wat vroeger die belletje trekken, die werken nu allemaal bij DHL. Ja, voordat ik ben opgestaan. Staan ja, bij de buren. En dat personeel van tegenwoordig in die winkels, die zijn nog te meug om dicht te te staan. Zitten ze achter die kassa, zo verveeld. Mevrouw, heb je wel eens kunnen vingen? Wieso? Heb ze het verstopt dan? Ja. Wat is? Juffrouw, dit is echt geen Chardonnay hoor. Nee. Maar, Is het echt waar? Dit is zeker een Chardonnay. 100% zeker. Zeg, chef, wat ik opkomen. Wat kan we deze gewonnen? Ja, breng dit eens even snel naar de slachter. Hij zit al een tientje op zijn geld te wachten. De laatste keer dat ik hem zo hoorde, nee, dat fruitte ik. Goed, gewoon ik ga verder heen. Tot daar, ja. ik ben wie echt maar heb je gezien wat dat vrouwmachine deed? Ja, ze dat gezien? Ja, maar ik wil niet gaan, maar blijven eten nu. Ja, Merel, ik snap het. We bestellen nu. Kom, zet dich. Want Jeanette zei dat dit zo'n leuk tentje wordt. Ja. En het is binnen ons budget. Nou zeg wat aardig van haar, dat het nu ook nog eens een keer aan ons denkt. Die is al zo lang vergeten, wie lang zit er weer in nu al? Die kent Jeanette toch, het is maar te laat. Hey, en anders kan het niet de juiste entree maken. Oh, ik lieg echt van dat vrouwmachine. Ik. Alsof de ganse wel alleen maar om haar dreigt. Ja, het is helemaal zo van, oh kijk wie geweldig je het begrijpt. Just wie de laatste keer heb ik 100 foto's moeten Oh, bekijken van nee. die kleinkinder. Weet ze wat het zat? Alle ouders, die hebben zo'n kinder. Maar ja, die van mij, die moesten natuurlijk weer overdrijven. Maar ja, wat wil ze ook met een oma met zo'n looks? Ja, echt. Dat wil ik toch niks meer. Hey.
die kleinkinderen zouden die ook wel aan de botox zetten. Aan de botox? Ja. En nog 7 jaar een plemuur. Ja, dan zou ze die niet ook een rumpeltje mee zien. Nee, precies. Oh, wie het zich kleidt, hè? Alsof het nog 20 is. Oh, schrikkelijk. Zeg, de slechter wel heel lief met zijn 100 euro. Kom, zo op die top. Maar je hoeft het zo heel stiekem aan de burgemeester, want dat wordt ook een zaak. Maar wel met zo'n dikke vette knebbel. Nou, dat Hallo, oh nee. Zeg, ik ga je toch niet te lang laten wachten? Nee. Ja, dan nu je wagen, dat kan zichzelf inparkeren. Maar de vakken waren te klein. S'nachts steken de gemeente er niks aan deed. Nou ja, dus zet ik het aan. Ja. Zeg maar, over parkeerplaatsen gesproken. Ja. Het zoeken van een nieuwe Minsja is juist als het zoeken naar een parkeerplaats. De meeste zijn bezat en de rest is gehandicapt. Mensen, en de man is juist T-Pax. Eerst is het die type en daarna de X. Ja. Maar ja, dat moet toch niet zeggen dat ze weer op zoek is naar een nieuwe vent. Nee, maar weet je, ik zou het wel eens leuk vinden als ik in mijn schoenen net zo kwijlend nog eens kijk eens echt naar de menukaart. Je wordt alleen is ook maar alleen, hè? Weet ze wat Stu moest doen als ze alleen is? En? Je deed zich de gardinen toe, je zet zich een griezelfilm op. Ik weet zeker dat Stu zich nog een tijdje gaarhoed niet meer alleen voelt. Dat kan kloppen. Meisjes, heb ik al besteld? Nee, want we zouden toch op zich wachten. Maar wat Suze er weer prachtig goed. Ja. Gisteren nog eens wezen shoppen in Aken. Nog eens goed die creditcard laten wapperen. En, ja, dat is ook af en toe wel eens nodig, hè? Ja. Zeg maar, als dicht dat plekje de laatste 2 dagen ook al niet aan. Daar zou we even naar de menukaart kijken. Oh nee, dank u. Ik heb me maar alleen maar aan een prosecco. Ik heb zus uitgebreid geluncht met mijn man. Nou zeg, dus dat is toch met ons lunchje. Ja, maar dat is lunches en lunches. Maar besteld Geerberg, even toch gezellig bierkletsje. Kijk goed. Ja. Hoi, Pierre. Kijk eens. Hier zijn die 100 euro die je moest betalen voor die kamer waar ik les van dit uur had. Ach, dat had ik eindelijk betaald. Oh, dat ben ik. Nog iets geweest. Zeg, vriend. Weet je nog, ik kwam voor mijn rust. Met die herrie. Ga maar die 100 euro maar terug. Jij je sleutel terug. Ik ga wel wat anders zoeken. Kom op, want dit is echt waar, joh. Wat een ballentent. Ik ga wel kijken of de Willemien wat heeft. Ongelooflijk, het met deze 100 euro het halve dorp zijn sjejaar betaald en dan hebben we weer nog in het zak. Oh, weer een prosecco alsjeblieft. Zeg, mag ik die eens gaan vragen? Ja, want dat heb ik niet. Ja, dat heb ik nog niet. Waarom duist je iedere keer die ogen toe als ze aan dat glaas denkt? Ja, de vrouw heeft me gezegd dat ik ze niet te diep in het glas moet. Maar vader al is Palati Kees. Ik is Johan. Oh, ik heb zelfs al die naam veranderd. Zeg, druk ze diegene van mij. Ja, ik zeg immer nee tegen het pilsje, maar dat pilsje loest er niet, dus doe maar in. Nu ben je normaal om je nog met dit ken ik kan. Ik zal er geen Johan vertellen. En, Ik ben gistermorgen een fles snaps genomen. ja. Hoe weet ik, als ze me wilt, Ja. dan is die fles snaps kapot, dat zo'n stuk zin. Dat zo inderdaad. Ik denk, ik zet me daar rustig op zo'n bankje, die fles snaps lekker lekker dronken. Heeft Ja. super gesmaak, heerlijk man. Maar het is maar goed dat het gedaan is. Oh, en Nee, maar ik ben er nog 4 keer met de fiets af. dat zo.
Wil de keren nog een dessert? Ja, Ger, doe maar 2 koffie en een kerstplankje. Keesplankje voor 1 of 2 personen? Met wieveel zijn het voor? Dat dan. Martie. Ik wilde eigenlijk nog het zeggen. Ik wil van niks zeggen. Du wil zeggen? Leef u nog 24 jaar wil hij zeggen. En daarom brengt ze mij zeker met hier, zodat ik geen scènes heb. En ik dacht, dat heb zeker geen jongens gevonden. Ik ben zeker niet meer goed genoeg voor dich, hè? Nee, doe eens rustig zitten, alsjeblieft. Gedraag dich toch. Gedraag dich. Dich verdraag. Nee, dat ook niet. En met ik moet ik nog eens een hartig woordje spreken, hè. Ik met gedragen, die gekke twintig heb ik verdragen. Die stom gewoontes heb ik verdragen. Die stinksokken opgeruimd. Die kleier in de kast houden. Die met een zachte kop hevens gevaren. Die in bed genomen. Die gesnurkt. Zou ik tegen het gaat zeggen. Ik ben ganz klaar. Ik hartstikke. Hier ben ik thuis. En ik ben weg. Hartstikke. Keesplankje? Stik dich maar met een keesplankje. En dich wacht ik niet te groeten. Betty, wacht nu. Nee, ik wacht niet. Betty, alsjeblieft. Wacht nu. Dat is wel goed gedaan. Ja, van dat toetje, na. Ik geef die dadelijk toes wel dat toetje. Restaurant is wat ik heel graag doe. Ja, ja, ik hou van lekker eten. Weer zit je op de beste crunch en ben ook niet als die dood. Nee, weer zijn er speculaire. Die van mij is een morgen. Ze weten van het eten en niet veel ontevreden. Noem maar de kop, ik ga geen overstuur. Goed eten in een restaurant is wat ik heel graag doe. Ja, ja, ik hou van lekker eten. Weer zin je op de beste lunch en wil ook niet laatst die doen. Nee, weer zin echt speculaire. Restaurant, dat is genieten. Dus echt in een lekker land.
dat Wat dacht ik. Kerigel gaat drinken voor een dikke feest, waar hopen.